So, welcome to another Uncut Conversations episode. En today gaan we in het Nederlands spreken. Vandaag zijn we hier met Juleni. En ik ga outrijden. Het is een beetje net als die karaoke carpool of hoe heet het? Ken je dat? Nee. Ken je die? Het is niet echt een serie, maar het is een... ik denk iets van een serie, whatever. Ik weet niet hoe het heet. Maar waar een bekende man, ik weet ook niet hoe hij heet. Of ben ik de naam vergeten. Maar waar ze met de auto zo samen rijden. En dan nodigt hij iemand uit en dan gaan ze samen een liedje zingen. Dat gaan wij niet doen. We gaan niet zingen. Maar we gaan wel praten en ik ga wel outrijden. En ik denk dat we toch de ramen open moeten doen, want het is hoppie calor. Zo. Beter. Dus vandaag gaan we in het Nederlands. Juleni is een heel klein beetje nerveus, maar dat hoeft niet, Juleni, toch? Nee. Toch? Juleni is helemaal oké. Ik kijk even naar de auto, dat we niemand vermoorden hier. Dankjewel, meneer. En vandaag dus een aflevering, de eerste aflevering in het Nederlands eigenlijk. Ja. En Juleni, vertel eens een klein beetje over jezelf. Wie ben jij? Ik ben Juleni, ik ben 11 jaar oud. En ik woon in Nederland. Ja. En waar in Nederland? In Den Bosch. In Den Bosch. Oh, het is hier afgesloten. Ik denk dat we toch gaan. In Den Bosch. En daar kennen wij elkaar ook vanuit Den Bosch. Ik ben in Den Bosch geboren. En jij ook? Tilburg. Jullie woonden eerst in Tilburg, hè? Ja. Oké, dus in Tilburg geboren. Maar nu wonen we in Den Bosch. En op het moment zijn wij... Waar? In Portugal. In Portugal. Jullie zijn op vakantie. Ja. Juleni die heeft 2 zussen. Ja. Die zitten in een andere auto achter ons. Even lawaai. Ik hoop dat het niet daar op de video komt te staan. En daar gaat het. Even vasthouden. Zo, dit is echt nieuw. Oh, ik denk dat we toch even die andere moeten gebruiken. Oh, en outrijden en dit doen. Dit is echt niet... Wacht. Ja, maar we gaan het toch doen hoor, mensen. Niemand even op de weg. Knipperlichtjes. Ga maar inhalen aan de andere kant. Dankjewel. En we zijn weer terug. Ja. En jouw ouders eigenlijk, ben ik ook vergeten, want die rijden achter ons en ik moet eigenlijk niet wegrijden. Dus we moeten sowieso voorzichtig rijden. En hopelijk houdt de telefoon het nu wel vol. En anders hebben we gewoon nog een fiasco moment. Maar Juleni die heeft 2 zussen. 1 grote zus en 1 kleine zusje. Ja. En de ouders zijn hier ook. En die zitten in de auto achter ons. En die kunnen ze niet zien. Geen probleem. Maar Juleni die is hier op vakantie. Voor hoe lang? 8 dagen. 8 dagen. En vind je het leuk? Ja, tot nu toe? heel leuk. Ja? Ja. Eerste keer Portugal, hè? Eerste keer toch? Ja. En denk je dat je nog een keer terug zal komen? Ja. Ja, nice. En ik had al van tevoren een beetje gevraagd, want wat ik heel erg leuk vind van Juleni. Ze is zelf ook aan het vloggen. De vakantie aan het vloggen, toch? Ja. Op de Soul Sisters vlog. Ja. Het is een kanaal op WhatsApp. Ik wist niet eens dat dat mogelijk was. Maar een kanaal op WhatsApp. Waar Juleni dan video's filmt en deelt met vrienden en familieleden. Een klein beetje, niet alleen aan mij. Hij valt weer bijna, hè? Oei, mensen. Oké, beter. En vind je het leuk om het te doen? Ja. Ja? Denk je dat je het gaat blijven doen? Of alleen voor de vakantie? Ja, het ligt eraan, want ik weet niet echt wat ik moet doen of zo. Het is meer gewoon, voor vakantie vind ik het leuk om gewoon filmpjes te maken en foto's te sturen en zo. Ja. Maar voor de rest niet echt. Oké. Want anders misschien iets wat je leuk vindt, een onderwerp wat je leuk vindt, zou je nog kunnen blijven filmen, hè? Maar jullie doen het echt heel erg leuk hoor, heel erg goed. Ja. Ik ben aan het meevolgen natuurlijk. Ik ben hier, maar ik volg natuurlijk ook mee op de WhatsApp. En jullie zijn echt lekker bezig, echt heel leuk. En Juleni, wat ik ook heel leuk vind van Juleni, is dat Juleni een hele jonge christen is. Wil je daar wat over vertellen? Ja, ik ben een christen. Ik ga 3 keer in de week naar de kerk. 3 keer in de week? Nice. Ja. Oké. En wat doen jullie 3 keer in de week? Wat is het?
Je hebt zeg maar zondagochtend en zondagavond heb je een dienst. Oké. En dan heb je woensdagavond heb je ook nog een dienst. En zaterdagavond gaan we in de middag. Dan hebben we evangelisatie. Dus dan ga je zeg maar andere mensen die nog niet geloven. Gaan we in de stad vertellen over Jezus. Oh, nice. En, Elke week? Ja. Nice. In Den Bosch? Ja. Altijd in de stad Den Bosch? Nee. We gaan ook naar andere kerken van Nederland. Oké. Bijvoorbeeld dan gaan we hun helpen. Of hun komen ons helpen. En dan in de avond hebben we dan een muziekavond of een filmavond. Oké, superleuk. En wat vind je ervan? Ik vind het nou heel leuk. Ja? Nice. En hoe lang geloof je al in Jezus? Eigenlijk al mijn hele leven. Ja. Alleen we hebben wel een tijd gehad dat we niet naar de kerk gingen, omdat we hadden toen nog geen kerk. Mhm. Maar nu zitten we denk ik 4 of 5 jaar in deze kerk. En daar voelen we ons wel echt op onze plek. Ja, fijn. En het is echt jullie familietje, hè? Jullie Ja. community. Ja. En hoe heet jullie kerk? Evangeliegemeente De Deur. En Oh je ja, De hebt, Deur. bij ons is dan De Deur Den Bosch. Oké. Maar je hebt bijvoorbeeld ook De Deur, eigenlijk gewoon in heel de wereld. In heel de wereld? Ja. Echt? Ja. Nice. Oh, echt heel de wereld? Ja. Over verschillende landen? Ja, hier in Portugal ook. Oh, waar in Portugal? Lissabon. In Lissabon. Oh, volgens mij heeft je vader dat een keer gezegd. Dat jullie een keer een evenement hadden hier, toch? Ja. Nice, oké. Dus jullie hadden eigenlijk ook, volgende keer wanneer jullie komen dan, een dagje in Lissabon kunnen doen. Ja. Om daar naartoe te kunnen gaan ook. Leuk. Moeten we zeker doen. En daar wil ik ook mee natuurlijk. En ik wil heel graag weten, de hete vraag. Ik wil heel graag weten, wat is een onderwerp waar iedereen altijd heel geheimzinnig over doet. Maar waarvan jij denkt, ja, daar hoeven we eigenlijk niet geheimzinnig over te zijn. Dit moet gewoon normaal zijn. Dit moet een normaal gesprek kunnen zijn. Moeilijke vraag, hè? Ja. Of misschien iets wat je zou willen vragen, maar wat eigenlijk nooit gevraagd mocht worden. Je mag het vandaag vertellen, je mag het vandaag vragen. Echt geen idee eigenlijk. Nee? Nee. Dus eigenlijk vraag je alles gewoon wat je wilt. En eigenlijk heb je gewoon elk gesprek wat je zou willen hebben. Ja. Ja? Ja. Oh, dat is goed. Dat is super goed. En wil jij iets aan mij vragen of wil je iets achterlaten? Wil je wat vertellen? Want je gaat het sturen naar je familie. Wil je een shout-out doen naar je familie? Of hoe het heet? Shout-out heet het toch? Ja. Oké. Ik leef een beetje onder een steen hoor. Dus ik weet het nooit zo goed. Maar wil je nog wat vertellen? Of wat achterlaten? Nee, gewoon dat je Jezus moet blijven volgen. Man. Very good. Ik ging het in het Engels zeggen. Hoe is jouw Engels eigenlijk? Ja, spreken niet, maar begrijpen wel. Ja? Spreek je niet echt Engels? Nee. Wel een klein beetje toch? Ja, maar mijn accent en hoe ik alles uitspreek, dat is echt niet. Oh, maar dat maakt niet uit. Mijn accent is ook niet het beste. Hoe ik alles uitspreek is ook niet het beste. En het is gewoon blijven oefenen en dan wordt het alleen maar beter steeds, toch? Oké, very nice. En hoe is je papiament? Want je moeder spreekt papiament. Ja. En je vader, dat moeten we ook misschien nog even zeggen. Je vader komt uit Curaçao. Ja. En jouw mama uit Nederland. Nederland. Maar jouw mama, die spreekt papiament. Die heeft het geleerd. En jullie? Mijn zus en zusje, die spreken het niet, maar ik wel een beetje. En ik kan het zeg maar wel een beetje spreken, maar eigenlijk wel heel veel begrijpen. Ja? Nice. En wat is jouw favoriete woord in het papiament? Nistimabu. Ah, en wat betekent het? Zeg eens nog een keer. Nistimabu. Nistimabu. En wat betekent het? Ik hou van jou. Ik hou van jou. Ik dacht dat je douche ging zeggen, want bijna iedereen zegt altijd douche. Ja, maar douche kan je voor alles gebruiken. Ja, klopt. Voor best wel veel, hè? Ja. Klopt. Klopt. Vertel eens een aantal dingen waar je douche voor kunt gebruiken. Laatste vraag. Waar kan je allemaal douche voor gebruiken? Het eten was lekker. Ja, douche. Ik kom hier net aan met het douche. Ja. Wat nog meer? Je kan het ook tegen iemand zeggen van
douche, gewoon zo. Tegen een persoon. Ja. Mami, moet dat douche, wat staat? Ja. Nee, of eigenlijk gewoon douche. Hey douche. Ja, Zo. dat. Ja, klopt. Eh, Ja. En wat nog meer? Oh. Hij valt weer. Ik heb echt iets anders nodig. Hij valt weer echt. Oei, jouw mensen. Oké, dit zijn dus bloopers die we er niet uit zullen knippen. Daarom heet het Uncut Conversations. Ik ga stuk. Oh my goodness. Maar volgende keer moet ik echt wat anders halen voor in de auto. Maar oké, wat nog meer? Douche? Nog iets? Zijn we vergeten? Het eten was lekker. Iemand gewoon douche noemen als een schatje, zeg maar. Iemand wat die douche is. Niet een lekkere persoon, maar een fijne persoon. Oh ja. Kan ook, ja. Ja. En nog meer? Douche. Het zal vast wel, maar niet dat ik... Ja. Maar oké, dat is wel Ja. nice. En Mistimabo, dat is zeker het woord wat we meenemen. Op mijn sleutel hangt er ook Mistimabo. Heb je dat gezien? Ja. Mijn bossleutel. Heb ik van mijn zusje gekregen. Ja, Mistimabo. Dit is echt heel gevaarlijk wat ik nu doe. Dit ga je niet doen, oké? Dit heb je niet van mij geleerd. Kijk, Mistimabo. Ik weet niet of je het echt kan zien. Oh, de camera is de andere kant. Mistimabo, I love you. Ik heb van mijn zusje gekregen. En I think that's it. We zijn nu onderweg naar Oliao, wat ik nooit kan uitspreken. De stad. Het is vlakbij Faro. En dan gaan we de stad verkennen. En dan gaan we daarna all you can eat eten. Ja. Wij vinden wok. Wij vinden all you can eat heel fijn. Lekker. Ja, lekker, ja. Heel erg lekker, omdat het gewoon all you can eat is. En het is wok en ze hebben echt alles. Er is sushi, er is dus wok grill. Ze hebben lekkere toetjes, heel veel opties. En het heet Wok Faro. We zijn er al voorbij gereden, anders had ik dat net kunnen laten zien. Maar volgens mij was het 2 rotondes achter ons. Eigenlijk is het gewoon een beetje een soort van... In Nederland heb je dan in Rosmalen heb je Wapen van Rosmalen. Ja, klopt. Het is, Daar net als, lijkt het het is net als Wapen van Rosmalen. Ja. Ken je ook ABC-restaurant? Ja. Het is niet net als ABC, want ABC Nee. is echt mega groot. Ja, ABC heb je gewoon alle landen. Ja. Heel leuk concept. Ja. Echt met letterlijk verschillende landen. Echt restaurantje Frankrijk, restaurantje Italië, restaurantje Amerika. Mexico. Ja, Mexico, klopt. Maar dit is inderdaad net als Wapen van Rosmalen. En dat ken je al en dat vind je ook lekker daar, toch? Dus jullie gaan zeker straks genieten. Ik denk dat we hier naar rechts moeten. Ik weet het niet. Ja, klopt. Niet zeker, maar we zijn er bijna. Dus we gaan gedag zeggen. En ik moet straks mijn haar opnieuw doen. Maar we gaan gedag zeggen. Ja. Tot de volgende keer. Vond je het leuk? Ja. Dus de volgende keer gaan we nog eentje doen? Ja. Oké. Ciao.